uit Tilburg. Die hadden een buitenverblijf in Valkenburg. Tilburg was een industriestad, een nogal vieze industriestad vanwege de textielindustrie, lakenindustrie. En die rijke Tilburgers die kochten dan vaak of bouwden in Valkenburg een buitenverblijf. Nou, die familie Diepe die kochten een buitenverblijf in Valkenburg en een van de zonen van die familie Diepe dat was een archeoloog. En die ging in Rome op excursie bij de catacomben. En die vond dat zo schitterend en die dacht van ik wil dat eigenlijk ook wel in Valkenburg projecteren wat ik daar gezien heb, die mooie kunst. En hij kwam op het idee, omdat in Valkenburg in die bestaande mergelgrotten, hier in deze grotten is mergel gewonnen om huizen en kerken te bouwen. En die familie Diepe die had aan het begin van deze straat niet alleen een buitenverblijf gekocht, ze hadden deze hele berg gekocht, een stuk van de Kouberg. En onder die Kouberg zaten uitgemergelde grotten, dus zoals ik al zei, mergel gewonnen tot 1850 ongeveer, om huizen te bouwen. Die meneer Diepe, u heeft een vraag. Ik heb een vraag. Ik ben Hai Schepers. Ik ben Bas van der Zwaan van L1. Ja. Van het Welkom. Programma Onderweg. Onderweg. Fijn. En deze kindjes die komen uit Leuven, hè? Ja, dat is waar. Dat is waar. Ver bekend, ja. Ja, Leuven toch, of niet? Ja! Bent u de meester? Ik ben een leerkracht, ja. Ah, de leerkracht? Ja, de meester. Meneer zeggen wij in de middelbare school. In de lagere school is het meester. Ja. Goed zo. Nou, hebben jullie het begrepen? Meneer Van der Zwaan is van L1, dat is Limburgse televisie. Dus jullie komen waarschijnlijk op televisie. Zou zo maar kunnen. Als het allemaal mag van de leerkracht? Ja, van mij wel, maar dan moeten we achteraf even kijken. Ja, gaan we doen. Ja. Komt goed. Gaan we Mijn ouders regelen. vinden dat goed. Mijn ouders maakt dat niet uit, die vinden dat leuk als ik op Oh, u bent al op tv geweest, Ja, meneer? geweldig. Ja? Ik ook. Meneer heeft zijn hoofd. Oh, dit zijn allemaal bekend van tv, deze kinderen. Hoe vaak kalt geen plat trouwens? Ik ken Plaatkal, ja. Ja? Eens even kijken of de kindjes uit Leuven dat ook verstaan als wij plaatkan. Hoe druk geeft geen rondleidingen door de catacomben? Er zijn hier doorgaans, doorgaans 3 rondleidingen per dag. En die doet geen allemaal? Nee. Ik doe dat in de dagen in de week en als vrijwilliger. Maar als er scholen, als er gasten zijn, uit het buitenland en ook uit de Nederlandse scholen, dan maken we uitzonderingen en dan gaan we ook wel een keer of 6, 7 per dag naar binnen. En hoe ziet je hier ingerold in het geven van rondleidingen? Via kennissen gehuurd dat er gidsen gezocht werden. En, je ziet ook van je ziet je van van Valkenberg? Ja, nou niet geboren, getogen, gewoon hij sinds een jurkje. En ik dacht van nou, achter de granium zitten vul ik ben nog te jong vuur. Dus we gaan wat leuks zoeken. En er zit een brok geschiedenis en cultuur hij onder de grotten, onder de grond, dat wil je niet weten. Dus interesse en ja, ik heb daarop gesolliciteerd. En aangenomen. En volgens mij doet je het aangenomen. hartstikke goed. Want is er verschil tussen bijvoorbeeld de Nederlandse kindjes en Belgische kindjes qua aandachtscurve? Dat is een keigoed. Kijk hoe. Ik zal daar geen antwoord op geven. Maar de Belgische kinderen zijn goed. Ja. Ja, want ze echt, Ja. jongens en meisjes, zijn jullie nou zo stil omdat de leerkracht erbij is? Of zijn jullie gewoon allemaal zo keurig opgevoed? Heel leuk. Omdat het op televisie komt. Ja, inderdaad. Zou het dat zijn? Nee, want de leerkracht erbij is. Ah, oké. Oké. Ik ben niet. Hij is wel de eerlijkste van het stel, volgens mij, of niet? Ja. En de braafste ook, hè, vast. Soms wel, ja. Kom daar over een vragen, hè? Kom daar over een vragen. Wat God genodigd, want ik neem aan dat dit ongeveer de introductie is. Want ze zien nog niet binnen geweest. Ze hè? zijn nog net binnen geweest. Ik heb nu even verteld over hoe die grotten tot stand, hoe die Romeinse catacomben hij in Valkenburg tot stand zijn gekomen. Dus zo door aankoop van de mergelgrotten door een familie Diepe. En een van de familie Diepe, dat is een archeoloog. En die heeft de catacomben uit Rome gekopieerd en dat deels hier geprojecteerd in zijn mergelgrotten.
uitgemergelde grotten, zomaar te zeggen. Dorkum het Dat wordt uitgemergeld vandaan. uitgemerkt vandaan. Wie wist dat? Wat? Het wordt Waar het wordt- uitgemergeld. Ja. Ik. Ja, nu weten jullie dat, waar dat vandaan komt. Wat zeg je? Oh, scheids. Meneer, we hebben Hey, camera, hallo. camera. Nee. Straks camera kapot. Ah, de lamp. Kom. Kom eruit. We gaan eruit. Komen die overdreven? Nou, die mensen zijn waarschijnlijk naar een tentoonstelling gaan kijken. Oh, dit is de tentoonstelling Mirakelen. Ja, ik zal het daar in kort Hallo. even... Wat ik... Ik zal het daar in kort even over hebben. Op dit moment loopt er een expositie van een aantal filmmakers. Komt u waar? Goedemiddag. Goedemiddag. Was het leuk? Ja, De moeite waard? Ja? echt waar, ja. Heel mooi. Een expositie van een aantal filmmakers. En je zult straks in het verhaal tegenkomen vanuit de Bijbelse geschiedenis. Zijn er nogal wat wonderen afgebeeld in deze catacombe, in de verschillende fresco's aan de muren en aan het plafond. En er zijn een aantal filmmakers die zijn dus daar in hun eigen tijdse visie, met hun eigen tijdse visie, zijn die dus allemaal filmpjes gaan maken die met wonderen te maken hebben. Dus Miraculous, hè? Dat is dichter bij het Belgisch dan wonderen, geloof ik. Hè? Miracles. Hè? Dus er is een expositie, die kunnen jullie dadelijk ook nog even rondlopen, over wonderen in een eigen tijdse weergave van die filmmakers. Nou, wij gaan naar binnen de verschillende... Zou je dat willen? Ja, goed zo. Nee, maar jongens, is dit en meisjes, is dit een schoolreisje nou vandaag? Of, Een excursie. excursie? Maar is dat maar 1 dag? Ja. Dus daar hebben we een bliksembezoek, hè, volgens mij, of niet? We zijn daar straks naar Heerlen geweest, naar het museum. Termen. Termenmuseum. En nu... wel in de Romeinen dan, hè? Ja. We doen Latijn. Daarmee. We komen iets leren. Latijn. Badhuizen. Badhuis zonder water. Heel raar. En dan nu de Roemeense catacombe en dat is het dan voor vandaag? Ja. Waar gaan we met de bus? Met de bus. Met de toptour. Hey, jongens, maar dus in het kader van Latijn, wie kan me even uitleggen wat is er nou leuk aan Latijn? Niks. Oké. Ja? Je leert andere talen, omdat sommige woordjes lijken op andere talen. Ja, Maar Latijn wordt toch nergens meer gesproken? Ja, maar die lijken op Ja, maar we andere hebben een talen. afleiding om van het Frans en zo te leren, want je herkent vaak woorden. Als ik iets wil aan het praten. Dat klopt. En ja, sommige dingen kunnen ook wel interessant zijn van cultuur en zo. Alleen en leuk of zo. En hoe? Ja, vaak dat is wel zijn ze interessant om erg te weten geïnteresseerd. Hè? allemaal. Trouwens, ik vroeg hun bij het binnenkomen, wat kom je hier doen? Geef nog eens antwoord, jij was dat, hè? Wat kom je hier doen? Binnen kijken. Ja, en wat kwam je kijken? En wat kwam je kijken? Catacombes. Ja, en wat waren catacomben? Hebben we het al over gehad? Ah ja, zo die gaven. Graven of zo? Ja, Begraafplaats. onderbegrondse begraafplaats. Hè? Daar komt het alweer, Latijn, ad catacumba. Hè? Begraven in de berg, in de heuvel. Dat betekent het eigenlijk. Hè? Zover waren we net en toen kwam de televisieploeg eraan. Hebben we u erg opgehouden? Nee, nou ja, als ze maar voor donker thuis zijn straks. Hè? De rest is niet zo belangrijk. We hebben er ook iets van opgestoken. Hop, daar gaan we weer. Ja. Hallo, ja, komt u verder? Komt u maar. Was het leuk? Veel plezier. Jullie zijn natuurlijk zo langzamerhand enorm benieuwd wat zich hier eigenlijk in de bergen afspeelt. Hè? Ja. Goed, nou dan gaan we ook naar binnen. Even opletten, ik ga u allemaal een kaarsje geven. Met een paar waarschuwingen erbij. Ga elkaar niet in brand steken. Dat is 1. En punt 2, als we straks bij die muurschilderingen komen en bij die fresco-schilderijen, ga met die kaarsen niet bij de schilderijen staan, niet te dichtbij. Er is nog een waarschuwing. We komen ook in een gedeelte waar zich vleermuizen bevinden. En daar wil ik met nadruk zeggen, laat de beestjes met rust. Ga daar niet met de kaarsen bij, want je jaagt ze de dood in. Ze schrikken en gaan vliegen en gaan zich doodvliegen. Dat moeten we niet willen. Oké, nou, kom er maar. Verder.
Ben jij een bekende? Ja, dat is Ben jij een BN? Een bekende Nederlander. Hoe noemen ze dat in België? Een Een BB, ja. Bekende Vlaming. Oh, een bekende Vlaming. En als je uit Wallonië komt dan? Een BB. Een bekende Waal. Een bekende Waal. Dat zal wel Wallon Commis of zo zijn. De bekende. Meneer, hier. Oh, dat is mega makkelijk. Volgens mij waren die Romeinen die waren niet groot volgens mij, hè? Geef het vuur maar door aan elkaar. Victor, door. En ik ga door aan die meneer van TV. Ik moet nog een kaart. Geef het vuur maar Volgens door. mij wordt dit de kerstuitzending, jongens. Hier. Victor. Hé, Victor. Hé, wat een jongen. Hé, Victor. Doe dat echt niet. Hier, Victor. Wat zie je? Eerste vuur van het land. Dat is een marshmallow. Ja. Ik ben aan de verkeerde kant bezig. Kijk, Joodkoek. Dit is goed ergens de gids. Waar is de gids? Mama, wacht eens eventjes. Ja, ik Mag je haar in de brand steken? Ja, ik had het zo. Hij had het nog niet verteld, maar Je moet je hand op. het is ook verboden om de gids in brand te steken. Maar heb ik niet. Maar jongen, die kaas is net naar je terug. Daarom loop je ook zo. Maar waarom kan ik hier gewoon de zak van je iemand? Even serieus, hè? Vinden jullie dit echt leuk? Ja. Ja? Toch? Sava. Ik zou er niet super veel geld aan betalen. Maar check je. Oh, kans. Daar komt even dan naartoe. Dan moet je omdraaien. Niet te hard lopen. Ja, dan gaat de kaas wel snel af. Oei hoor.